En dan is het nu tijd voor een gezonde portie leugens in de 3 wijzen. Hier is uw gastheer, Kobe Ilse. Goedenavond en welkom bij de 3 wijzen. Vanavond spelen we met 3 beroepsleugenaars. Ik bedoel politici. Want de wijzen van vanavond zijn Bart de Wever, Gwendolen Rutten en Wouter Beke. En we spelen vanavond ook de finale met de sympathiekste kandidaat die we konden betalen. Vlaams minister Ben Wijts. Gaat u zitten? Dank u wel. Goedenavond, meneer de minister. Goedenavond. Hebt u het goed gevonden? Absoluut, ja. Als minister van Mobiliteit zal het geen evidente manier geweest zijn om mee te geraken met al die wegenwerken. Er wordt inderdaad zwaar geïnvesteerd in mobiliteit. Ja, dat is juist, ja. Goed, dit zijn mijn 3 wijzen. Wouter, hoe is uw relatie met meneer Wijts? Ja, wij kennen elkaar heel goed. We hebben bijvoorbeeld dezelfde opticien. Dus... Dat is ook zo. En naast hem zit Gwendolen Rutten, toch ook een beetje de Sharon Stone van de wedstrijd. Vindt u niet? Niet waar. Niet dan? Wie is uw actrice préférée? Tine Emmerichs vind ik eerlijk gezegd. Vind ik een correct antwoord. En dan, last but not least, uw grote baas in feite, Ja. Bart de Wever. Zijn jullie goede vrienden? Ja, absoluut. Wij draaien al lang mee. Is dat zo, meneer de Wever? Ja, dat klopt helemaal. Wij zijn hele goede vrienden zelfs. Wij spreken elkaar heel regelmatig. Ik zeg bijvoorbeeld elke dag tegen meneer Wijts... Duos lacos et unum fazelus, convitessium. Ja. En dat betekent? 2 melkjes en een suiker en rapwa. Goed. Genoeg gezeverd. We zitten hier uiteindelijk niet in het parlement. Tijd om te spelen. Wouter, we zijn zeer benieuwd naar jouw verhaal. Ja, wel, mijn verhaal begint eigenlijk op een maandagochtend. Dus ik rij uit mijn garage en hopsa, ik sta al stil. Wegenwerken voor mijn deur. 3 uur later zit ik eindelijk op de E40 te rijden tegen 12 per uur. Dan, 2 weken later, kom ik eindelijk aan op het parlement om dan geconfronteerd te moeten worden met het feit dat ze allemaal op parlementair verlof zijn. Dus ik terug in mijn auto, terug 2 weken naar huis. En nu kom ik op mijn punt. Dat is allemaal de schuld van Ben Wijts. Oh, goed. Meneer Wijts, de vraag is simpel. Is het verhaal dat meneer Beke heeft verteld waar of niet waar? Is het de schuld van Ben Wijts? Ik zou denken, niet waar. Wouter Beke, is uw verhaal waar of niet waar? Ja, nee, het was niet waar, want het was eigenlijk op een dinsdag. Dus... Correct. Dan is het nu tijd voor het verhaal van mevrouw Rutten. Gwendolen, ga uw gang. Ik heb er goesting in. En ik blijkbaar niet alleen. Want als Benny in het parlement moet spreken, dan zit dat altijd stampvol. Met vrouwen. Op zich is dat geen probleem, totdat die vrouwen beginnen te drinken. Want dan vliegen de BH's en de onderbroeken in het rond. Ja, soms zijn er zelfs borsten te zien. Helaas meestal wel de borsten van Bart Tommelijn of Jo van Deurzen. En omdat echt niemand goesting heeft om dat te zien, heeft men onlangs de parlementaire toog moeten sluiten. En dat is allemaal de schuld van Ben Wijts. Voilà. Meneer Wijts, de vraag is opnieuw simpel. Is het waar of niet waar? Opnieuw, niet waar. We zullen zien. Mevrouw Rutte, is het waar of niet waar? Het is inderdaad niet waar, want als Benny in het parlement spreekt, zit het niet stampvol, maar loopt het leeg. Voilà. Ja, dat betekent een 2 op 2. Zeer goed aan het spelen. Ja. Maar dus, last but not least, het verhaal van meneer De Wever. Bart, ga uw gang. Wel ja, mijn verhaal gaat dus over het laatste N-VA-congres. Dat zijn altijd heel gezellige bijeenkomsten, hè? Niet waar, Ben? Absoluut. En dat was ook niet anders daar toen. Ik moet zeggen, Geert Bourgeois zong in zijn onderbroek iets van Laura Lin. Vlaamse gezelligheid troef natuurlijk. Iedereen vrolijk, iedereen goed drinken. En daarna braaf de auto in. En we staan nog maar op de parking, we rijden die af en bam, overal alcoholcontroles. Ja, hadden we nu maar iemand in de partij die ons daarvoor had kunnen waarschuwen, hè? De minister van Mobiliteit of zo. Dus mijn punt is, dat is de schuld van Ben Wijts. Goed, meneer Wijts. Ja. Waar of niet waar, is het de schuld van Ben Wijts? Ja, in deze weet ik het gewoon, dat is waar.
Waarom denk je dat het waar is? Omdat het echt... Dat verhaal klopt, ik was Het erbij. verhaal... U was erbij. We zullen zien. Is het verhaal waar of niet waar? Mijn verhaal was niet waar, want zoals iedereen weet draagt Geert Bourgeois nooit ondergoed. Helaas. Dus, meneer Wijts, u wint jammer genoeg geen euro's, maar we gaan u niet met lege handen naar huis sturen. Want om de terugreis toch een beetje draaglijker te maken, sturen we u naar huis met een troostprijs. En dat is Gwendoline Rutten. Oh, nee. Ik heb er goesting in. Dat zal wel. Bedankt, Mr. Wijts. Bedankt aan mijn wijzen. Ben veel plezier met uw troostprijs. Het zal sowieso een open VLD worden vanavond. Tot volgende week.